Hey, leuk dat je kijkt naar een nieuwe video. Ondertussen is al veel gebeurd sinds mijn laatste video. Zo zijn de koeien buiten, zoals je achter me kan zien. En de koeien lopen nu al een maandje buiten ongeveer. En meestal is het wel zo'n 6 uur, maar het kan ook iets langer zijn. De koeien lopen in twee stukken van 8 hectare en die hebben we opgesplitst in twee stukken, dus in totaal 4 stukken van 2 hectare. En elke dag komen ze dan in een nieuw stukje. Er is nog niet zoveel regen gevallen. Hopelijk komt er wel snel wat regen, want zonder regen gaat het gras ook niet groeien. Ook hebben we de eerste sneden ingekuild. In totaal hebben we zo'n ongeveer 40 hectare grasland en daarvan hebben de koeien dus zo'n 8 hectare. Dus in totaal hebben we zo'n 32 hectare gras ingekuild. De maaien zijn allebei 3 meter breed. De frontmaaier heeft 2 messen aan 1 balk. En de achtermaaier heeft 3. En ze hebben allebei een kneusje erachter. Hey kid, don't ever let them get inside your head. They'll tell you what to do in life instead of everything you know that you can get. Don't let them guide your life towards regret. I'll fight for what I love with every breath. My past is filled with things I won't forget. I use them all to push me to my best. So treat the worst of times just like a test. If only I could go back in time, I'd tell myself that everything will end up alright. Just push yourself, test yourself, figure out what you like. Find your limits, don't be rigid, always work towards a climb. Surround yourself with open minds, people can change your life. A few friends with intent can help you feel alive. Find a passion, take some action, and with a little time, just be patient, make a statement, try to enjoy your life. They'll try to kick you while you're down. Ik heb er anderhalve dag over gedaan om alles te maaien en morgen gaan we alles bij elkaar harken en daarna gaan we inkarren. Deze bult is van zo'n 32 hectare gras en de plaat zelf is zo'n 50 meter lang, denk ik, dus er kan nog ongeveer 1/3 bij. Er staan geen muurtjes aan de zijkant, dus alle gras dat er naar beneden is gevallen, dan moeten we weer naar boven gooien. Dus dat ga ik nu even doen. So I won't give up, I'm gonna make it to the top. I don't care what's in my way, I swear I'm never gonna stop. I could fall for... Jammer genoeg was er vandaag veel wind, dus dan krijg je dit. Er valt sowieso wel altijd wat gras naar beneden, maar niet per se zoveel. They wanna figure out the doubt, they're silently scared that you're feeling.
rol plastic brengen we altijd naar boven en die rollen we dan naar beneden toe. Nu moeten we hem alleen nog lostrekken van elkaar. En dan wil ik je nog bedanken voor het kijken naar deze video en hopelijk zie ik je weer bij de volgende.